Een uitkomst vinden ze bij voetbalclub FC Burgum. De lijn van de voetbalvelden wietkalkje middels een avanceerd GPS-systeem. Een paar weken geleden kregen ze in Burgum al een vaproken. De nieuwe methode had nevens de club verschillende voordelen. Als jij de beleiding op de velden moet aanbrengen, dat je daar vooral aan het begin van het seizoen, dat je dus een man of 4, 5 nodig hebt om die volledige beleiding op het veld te zetten. En daar ben je dan een halve ochtend mee bezig. En bij de GPS-beleiding zijn ze ongeveer 40, 45 minuten bezig om een compleet veld in één keer helemaal goed uit te zetten. En ook alles haaks op het veld. De eerste indrukken van een paar weken geleden smijt ze naar meer. En dus is het specialiseerde bedrijf uit Twello weer actief op de velden van het Westermarktcomplex. Zij hebben aangeboden om hier een demonstratie te geven en dat is een paar weken geleden gebeurd. Nou, wij waren zo enthousiast en ook het bestuur dat we gezegd hebben van om de vrijwilligers te ontlasten, toch hun de velden uit te laten lijnen. Vraag is vanzelfs wat de club hier in de toekomst mij ken en mij wil. Want het is absoluut geen vergezen ongelegenheid. Maar wedstrijdsecretaris Jan van Arkel is er persoonlijk wel uit. Mijn advies is eigenlijk om het elke week te laten doen door hun, of dan wel 1 keer in de 14 dagen. Dat hun het ook bijhouden, maar dat is eigenlijk niet te betalen. En om zo'n ding aan te schaffen, ja, deze die ze hier gebruiken is ruim €20.000. En ga je zo'n robot hier neerzetten, dat is €30.000. Dus dat is voor een kleine vereniging in feite niet te doen. De lijnen liggen de kaarsrecht in en wij kunnen dat zelf ook niet voor elkaar krijgen. En ook die haakse hoeken die erin liggen, grandioos.